Varen we uit of blijven we aan de kant liggen? Die afweging moeten vissers iedere week maken sinds het uitbreken van de Iran-oorlog. Vanwege de sterk gestegen brandstofprijzen. Vorige week deed hij een klein dipje en dan heb je gelijk weer open. Maar ja, dan doet Trump weer een uitspraak en dan gaat hij gelijk weer de lucht in. Maar het Rijk komt nu met een compensatie voor de vissers. En verder in deze Zeeland nu. Zorgen om vernedering van scholieren. En registratieplicht voor zwemmers. Goedenavond. Hoe lang houden de vissers het nog vol? Sinds de Iran-oorlog zijn de brandstofprijzen zo hoog dat een week vissen op zee helemaal niet meer rendabel is. En ja, sinds vrijdag weten de vissers dat ze daarvoor worden gecompenseerd. Maar de vraag is alleen per wanneer. En dat is tegelijkertijd ook frustrerend, want bij hun collega's uit Frankrijk staat het geld al op de rekening. Je boterham verdienen als visser. Voor sommigen is dat het mooiste wat er is. Maar ja, dan moet het schip wel varen. En dat gebeurt nu even niet. Nee, zoals je ziet, we liggen stil. Die jongens hebben net allemaal een huis gekocht. Er moet wel iedere week weer binnenkomen. Ja. Kijk, wij hebben ons verhuurd aan het schip. Ja, als het niet vaart, dat is heel jammer. Ja, het is eigenlijk niet meer te doen. Dat komt door de torenhoge brandstofprijzen die sinds de Iran-oorlog door het dak schieten. We hadden het over dieselprijzen van ruim 60 cent voor de vissers voor de oorlog. En je zit nu zo'n beetje op een euro. En dat is zo duur dat vissers iedere week een beslissing moeten nemen. Gaan we vissen of blijven we aan wal? En die beslissing wordt gebaseerd op de prijs per liter. Ja, vorige week deed hij een klein dipje en dan heb je gelijk weer open. Maar ja, dan doet Trump weer een uitspraak en dan gaat hij gelijk weer de lucht in. Dus is het voor deze mannen uit Urk in de Vlissingse haven geen weekje op zee, maar een weekje onderhoud. Net als bij deze mannen in Ierseke trouwens. Het goede nieuws is dat het Rijk 13,5 miljoen euro opzij zet ter compensatie. Het slechte nieuws is dat het nog niet beschikbaar is. Is dat frustrerend? Ja, toch wel. Want bijvoorbeeld op de Noordzee is het zo dat vissers uit België, Frankrijk en Nederland eigenlijk naast elkaar vissen. En dan de ene die heeft een stuk compensatie gehad voor de hogere kosten en de andere niet. Dus dat voelt toch wel als onrechtvaardig. Het volgende is aan de hand. Landen kunnen gebruik maken van deze pot met geld van de Europese Unie. En Frankrijk en België deden dat weken geleden al. En de vissers in die landen merken daar ook al wat van. Maar in Nederland is dat nog niet het geval. En hoe lang dat gaat duren is nog niet bekend. Nederland loopt altijd achteraan. Nou, in dat opzicht wil Nederland afwachten. Zoals in de coronacrisis had je dat ook. Bijvoorbeeld was er ook een fonds van de EU. En de Franse vissers, de Noorsen, de Duitsers, zelfs de Belgen. Iedereen deed erin mee, behalve Nederland. Dat is wel jammer. Dus zolang het geld niet wordt gestort, blijft het nagelbijten voor de vissers. Hoe lang hou je dit nog vol? Nou ja, zo doorgaat niet zo lang. Wat doen we er nou tegen? Geen idee bij pensioen, maar dat kan ook nog niet. Ja, en behalve dat het nog niet op de rekeningen van de vissers staat, is er nog een beperking. Vissers die vanwege de hoge prijzen niet zijn uitgevaren, kunnen ook geen aanspraak maken op de compensatiegelden, omdat de regels dat niet toestaan. De gemeente Goes, politie en scholen in de gemeente waarschuwen ouders voor zeg sorry-video's. Filmpjes op social media waarin jongeren worden vernederd en mishandeld en zo worden gedwongen om sorry te zeggen. De politie en de gemeente hebben de middelbare scholen verzocht om de brief naar ouders te sturen. Bij ons kwamen de laatste tijd steeds meer aangiftes binnen en steeds meer meldingen binnen van zogenaamde expose-accounts en zeg sorry filmpjes op de socials. Die zeg sorry filmpjes worden op sociale media zoals TikTok, Snapchat en Instagram geplaatst. Dat zijn filmpjes waarin kinderen sorry moeten zeggen voor iets. En dan moeten ze ook rare dingen doen, zoals voeten kussen of op hun knieën gaan. En anders, als ze dat niet doen, dan wordt er geweld tegen ze gebruikt. In Zeeland heeft de politie recent 6 jongeren aangehouden voor het maken en verspreiden van dit soort video's. De zorgen zijn groot en daarom roept de politie op om met je kind in gesprek te gaan.
Het is nogal zorgwekkend, want niet iedereen durft ook aangifte te doen. Je hoeft je niet te schamen als slachtoffer. Zij moeten zich schamen, de mensen die dit soort filmpjes maken en op internet zetten, want het is strafbaar. Van de 8 verdachten in Zeeuwse bankpas- en pinfraudezaken zijn er 5 herkend. 2 maanden geleden publiceerde de politie de foto's van de verdachten in de hoop dat ze herkend zouden worden door het publiek. Landelijk is 3/4 van de verdachten herkend. In de campagne werden eerst geblurde foto's getoond van de verdachten. Ze kregen vervolgens 2 weken de tijd om zich te melden. En na die tijd werden de herkenbare foto's gepubliceerd. Op dit moment ligt er veel zeeschuim op de Zeeuwse stranden. De provincie waarschuwt strandbezoekers om niet in het zeeschuim te spelen. In het schuim kunnen veel bacteriën en schadelijke stoffen zoals PFAS zitten. Het advies is om goed te douchen en je handen te wassen als je ermee in aanraking bent gekomen. En ja, met het weer van de afgelopen dagen in het achterhoofd moet je er wellicht niet aan denken. Zwemmen in een buitenbad. Toch is dat wel wat je moet doen als je in de gemeente Terneuzen woont. Mensen die willen zwemmen dit seizoen moeten zich van tevoren registreren. De maatregel moet voor minder overlast zorgen in de buitenbaden deze zomer. Ik vind het prima, want ja, je weet nooit wat er allemaal komt. Maar vorig jaar kon je eigenlijk helemaal niet gaan zwemmen. Ik vind het een heel gedoe voor een gewone zwemabonnement. Nou ja, er moest iets gebeuren. Registratie, dat is een goed idee misschien, maar anders iets anders. Maar dan had je misschien hier altijd mensen neer moeten zetten. Ik vind het wat overdreven dus. De afgelopen jaren kampte de gemeente Terneuzen met veel overlast in de buitenbaden. Om dat tegen te houden werd er vorig jaar al ingegrepen. Toen kwam je alleen binnen met een abonnement of een van tevoren gekocht kaartje. Nu is daar een verplichte registratie aan toegevoegd. Dus nou met die registratie denk ik al het wel zou helpen. Ik denk dat dat veiliger is. Bleek toch dat er mensen van ver weg kwamen die waarschijnlijk niet geregistreerd zijn. Hier heb ik hem. En daarmee kunt u dan lekker gaan zwemmen? Ja. Een heel jaar, dus ik kan er tegen. En nou een beetje weer nog en dan ben ik ermee weg. Cruiseschip de Hondius is aangekomen in de Rotterdamse haven. Het Vlissingse schip domineert het wereldnieuws rondom het hantavirus. 3 opvarenden zijn aan het virus overleden en er zijn zeker 8 mensen mee besmet. De Hondius wordt in Rotterdam schoongemaakt en gedesinfecteerd. Dat gebeurt niet in de thuishaven Vlissingen, omdat Rotterdam is aangewezen als quarantainehaven in Nederland. De plek waar infectieziektes in de scheepvaart moeten worden afgehandeld. En bij een ongeluk op de N59 in Bruinisse zijn 2 personen gewond geraakt, waarvan 1 ernstig. Die laatste is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis vervoerd. Het ongeluk gebeurde vanmorgen vroeg rond 4:30 op de kruising van de parkeerplaats van de Grevelingendam en de N59. Vanwege het ongeluk, het onderzoek en de opruimwerkzaamheden was de weg uren afgesloten voor het verkeer. Voetbalclub Kloetingen zette dit weekend de kroon op een geweldig seizoen. Een gelijkspel tegen Noordwijk was voldoende om het kampioenschap binnen te slepen. En daardoor gaat Kloetingen voor het eerst in de 2e divisie voetballen. Trainer Rogier Veenstra is de architect van het succes. Daar is hij. Klaas van Hekken krijgt de kampioenschaal uitgereikt. Ik denk dat we een mooie mix hadden van eigenlijk hele hardwerkende spelers die steeds beter gingen voetballen. En hele goede voetballers die steeds harder gingen werken. Ik heb er echt gigantisch veel vertrouwen in dat wij vanavond kampioen zijn. 100%. Het uitgangspunt was volgens mij vrij snel duidelijk. Want de spelers wilden kampioen worden, dus dat is altijd de stip op de horizon geweest. Ja, we werden in alles overlopen. Heb je momenten gehad dit seizoen waarop je dacht van het glipt me uit de handen? Ja, heel vaak. Heel vaak. En dan word je op zondagochtend wel eens wakker dat je denkt van we hebben helemaal geen kampioensploeg. Maar dan waren we soms 4-5 weken verder en dan hadden we weer 5 geweldige wedstrijden gespeeld en dan draaide dat gevoel weer. Het kampioenschap volgt na een voor Veenstra veelbewogen jaar, waarin er door meer dan alleen voetbal werd beziggehouden. Ik heb een hele lange relatie gehad en dat ging uit. En dan ben je in één keer alleen en dan vertrek je weer naar Zeeland. En ik heb altijd geroepen dat ik heel graag wilde, maar dan zit je hier ook alleen. Dus ik had veel aan familie en vrienden en niks meer dan dat. Alleen, ik denk dat iedereen dat wel heeft. Als je niet zo lekker in je vel zit, heb je ook niet altijd zin om te werken. Alleen ik merkte wel heel snel, nadat ik een paar dagen thuis was en weer voor het eerst naar de club ging, dat ik dacht, dit is wel gewoon op dit moment de plek waar ik weer kan lachen. Kan die via Teun terug, pats naar jou? Moet hij erachter? Heb je het gevoel dat je dit seizoen als trainer veel veranderd bent? Of misschien als mens? Als mens zeker. Daar heb ik ook hard aan gewerkt en dat was ook nodig. En ik denk dat ik daardoor misschien wel een iets betere trainer ben geworden.
Ik wilde het echt helemaal naar me toe trekken altijd. En daar bedoel ik over vaak trainen, hard trainen, veel van spelers eisen. En ja, dat was een soort van mijn plannetje. En ik geloofde ook in mijn idee. En op een gegeven moment werd het idee van ons en misschien wel wat meer van de spelers nog. Als wij geen kampioen worden vandaag, ligt dat aan jullie. Het was voor mij heel fijn om heel erg te genieten, maar vooral de Club Kloetingen te zien genieten. En we blijven nog even bij voetbal, want Godfried Roemeratu uit Oost-Soeburg gaat naar het WK voetbal. Niet voor Nederland, maar voor Curaçao. De middenvelder van RKC Waalwijk is door bondscoach Dick Advocaat opgenomen in de definitieve selectie. En op 14 juni komt Roemeratu voor het eerst in actie tegen Duitsland. Ja, waar je in deze tijd bij examenstress misschien denkt aan de eindexamenkandidaten, zijn er ook andere leerlingen die daar zeker vandaag ook last van hadden. Want zo'n 300 kinderen stapten vanmorgen in Goes op de fiets voor het verkeersexamen. Ja, ik vind het een beetje spannend, maar het is ook wel leuk. Nou, ik ben bang dat ik een bordje mis of zo, dat je dan via de verkeerde weg gaat. In jezelf geloven en gewoon doen. That's the spirit. Het verkeersexamen is er niet voor niks en wordt gezien als een voorbereiding op de fietstochten naar de middelbare school straks. En een opfriscursus van de verkeersregels kan dan geen kwaad. Kinderen zijn vaak een beetje nonchalant, zijn vrij in het verkeer. Vaak met elkaar bezig in het verkeer. Soms ook gebruik maken van de mobiele telefoon zoals we weten. Dus dat maakt allemaal dat ze wat achterlozer in het verkeer zijn. Terwijl juist het verkeer zo druk is geworden dat het juist vraagt om aandacht. Ja, en of deze leerlingen zijn geslaagd, dat horen ze pas over een paar weken. Het was wat vriendelijker weer dan de afgelopen dagen met wat stapelwolken en ook geregeld zon, maar ook nog een pittige bui zo hier en daar. Morgen wordt die vriendelijke lijn niet doorgezet, want het wordt best guur met bewolking, regen en een krachtige wind, maar dan wel weer met maximaal 15 graden. Vanaf woensdag gaat het weer pas weer een beetje lijken op de tijd van het jaar met temperaturen van boven de 20 graden. En dat is dus nog 2 nachtjes slapen. Tot zover in ieder geval deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor nu in ieder geval nog een hele fijne avond en graag tot morgen.